Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag dames en heren, daar zijn we weer met de dagelijkse update. Van de testen van gisteren hebben we weer 1 positief bevestigde geval van COVID-19. Die persoon die ligt in het ziekenhuis. Van de eerder genoemde 3 personen die een inconclusieve test hadden, bij hertesting 1 ervan negatief te zijn. Dat betekent waarschijnlijk dat ze het wel heeft gehad, maar dat de ziekte voorbij is en dat het een eindfase was. De andere 2 die zijn nog pending, net zoals andere testen van gisteren en die heden genomen zijn ook nog de resultaten van pending zijn. Dat wil zeggen dat wij in afwachting zijn van de resultaten. Ik wil het even met u hebben over de maatregelen die de overheid neemt en wat de basis van die maatregelen zijn. Zoals u weet, dat is bijna te doen gebruikelijk, want 3/4 van het eiland en van de wereld die is ook epidemioloog geworden en dat is een goede zaak. Heeft iedereen over flattening the curve. Even in herinnering brengen wat dat ook alweer betekent. Dat is trouwens voor ons niet een nieuw begrip. Het is iets dat we al jaren, decennia al gebruiken. Maar wat we daarmee bedoelen is even weergegeven op het beeld achter mij. Dit is het beeld van wat er kan gebeuren als er een nieuwe infectieziekte in je gemeenschap wordt geïntroduceerd en dat je geen maatregelen treft. Dit is dan het normale verloop van de ziekte. Als een epidemie wordt, dan stijgt het op een gegeven moment tot een maximum en hij daalt wel weer af. Als er genoeg mensen ziek zijn geworden, dan houdt het op en dan daalt het weer weg. Het enige probleem daarbij is, als het gaat over de ziektes die dan een beroep gaan doen op je capaciteit van je zorg, dan heb je een probleem. Deze lijn is je kritische factor. Dat geeft aan wat is je zorgcapaciteit in termen van jouw bedden op het intensive care, je aantal beademingsapparatuur, omdat je weet dat het om een ziekte gaat. Al zijn de percentages relatief laag, maar in absolute termen heb je daar een beperkt aantal van. Je hebt er 20. Goed, wat betekent dat op Curaçao? Dus als er te veel mensen tegelijk ziek gaan worden, je dat getal van 20 wel heel snel gaat halen. En dat is dus het probleem. Daarom moet je proberen te zorgen dat je die curve ten eerste probeert uit te stellen, naar rechts probeert te duwen. Dat geeft je iets meer tijd om voor te bereiden, om zaken te doen die je moet doen om te zorgen dat de impact van de ziekte zo min mogelijk is. Je probeert die piek, dat die niet zo hoog uitvalt op any given time, dat die piek lager is. Je probeert ervoor te zorgen dat het totaal aantal mensen die besmet zijn, dus je totale impact over de hele cursus van de epidemie ook lager is. Dat je dus totale impact op je bevolking, op de zorg en op de economie ook zo min mogelijk zal zijn. Dat is wat je probeert te bewerkstelligen als je die curve opduwt naar rechts en probeert het omlaag te krijgen. Nou, hoe doe je dat? Zoals u wellicht zult herinneren, we hebben al redelijk vroeg, voordat er zelfs tekenen waren dat er een geval was, etc., hebben we geroepen, blokkeer nou de instroom vanuit gebieden waarvan we weten dat het risico hoger is om besmet te geraken. Eerst was dat Europa, een paar dagen later volgde ook de rest van de wereld, zeg maar. Mondjesmaat zijn nog steeds mensen binnengekomen, maar die werden onder vrijwillige quarantaine. Nu is het verplichte quarantaine geworden. Dat zijn maatregelen die getroffen zijn om die stijging te voorkomen, maar ook de boel op te schuiven. En zolang dat zo blijft, zoals wat we nu in zitten, wat we dagelijks rapporteren, gevallen, tot nu toe waren het over het algemeen importgevallen. Dat betekent dat mensen van buiten kwamen die reeds besmet waren buiten of contact hadden met iemand waarvan bewezen was dat ze al een bewezen COVID-19 hadden in het buitenland. De laatste tijd, ik heb gisteren of eergisteren ook al erover gehad, dat we nog voor 1 persoon de transmissieroute nog aan het onderzoeken zijn. Met andere woorden, hoe het kan dat die persoon ziek is geworden, omdat die zelf niet in het buitenland is geweest. En dat betekent dat we rekening moeten houden dat er wel degelijk sprake kan zijn van lokale transmissie. En wanneer dat gebeurt, dan gebeurt er iets anders. Want dan kom je wel in een curve terecht. En dat zal ik u even laten zien, wat ik daarmee bedoel. Dit is een curve van wat er in Nederland gebeurd is. Die oranje lijn is het theoretische model van hoe de infectieziekte zich gaat verspreiden. En dat doet het wanneer er sprake is van lokale transmissie. Dus als het al in de bevolking is en we spreiden het naar elkaar toe,
dan heb je een toegenomen kans dat het in een exponentiële manier gaat groeien. Dat betekent dat de groei ernstiger, steiler, met meer force gaat plaatsvinden. Je ziet hier dat er wat maatregelen zijn genomen. De groei is een beetje naar rechts geschoven, maar het volgt een parallelle trend die kant op. Dit is Nederland. Ik heb een ander voorbeeld voor u. Dit is Panama. Dus u ziet hier, dit zijn de reële gevallen, dat is die oranje lijn. Die blauwe curve, dat is het model. En u ziet, zolang er individuele gevallen waren, dan blijft het rond het beginpunt van die lijn. Zodra er lokale transmissie gaat optreden, dan ziet u dat het die curve gaat volgen. En dat je dan exponentiële groei krijgt. Hoe zit het nou op Curaçao? Dit zijn de modellen voor Curaçao. Er zijn laag, midden, hoog scenario's. Er zijn veel meer scenario's, maar dat wordt de boel alleen maar gecompliceerd van op een grafiekje. De blauwe lijn zijn de observed cases. Dat zijn dus die individuele gevallen die we alle dagen hebben geantwoord. We hebben 1 dag gehad dat we rapporteren, maar voor de rest is het ongeveer bij 9 gebleven. Ja, dus dat zijn 1 getal, 1 nummer per dag. Dat is wat er gebeurt zolang er individuele importgevallen zijn op het eiland. Maar als er sprake gaat worden van lokale transmissie, dan komen we op die curves terecht. Het liefst willen we onder die curve proberen te blijven. En als we al op een curve zitten, willen we het liefst onder die laagste curve of zelfs nog lager zitten. Waarom zeggen wij dat? Want zelfs die laagste curve, dat kan ons al in de problemen brengen met die zorgcapaciteiten waar ik het eerder over had. Dat is het probleem. En omdat dat gaat over relatief kleine aantallen, hier ziet u de aantallen. Dus hier de zorgcapaciteit, die wordt al snel bereikt als we op zo'n curve zitten. Dat is de reden waarom er nu, als je al het idee hebt dat er sprake kan zijn van lokale transmissie, waarom je nu nog stringentere maatregelen moet treffen om dat zoveel mogelijk in te dammen als maar kan. We hebben al maatregelen aangekondigd, we hebben gevraagd en de meeste mensen die doen daar ook al mee. Social distancing, 2 meter afstand houden, elkaar proberen niet te besmetten, omdat het kan dat je misschien een dag of iets langer ervoor elkaar kan besmetten zonder dat je dat weet. Sorry, we hebben gevraagd om zoveel mogelijk binnen te blijven. De meeste mensen houden zich daaraan. Niet iedereen, er zijn nog steeds pockets waarbij mensen bij elkaar komen, dat er nog feesten gevierd wordt. We begrijpen dat, dat zijn sociale activiteiten, maar we zullen toch verder moeten indammen. Maar dit is de ratio van waarom we dat moeten doen. Dit is de ratio waarom we die maatregelen verder moeten treffen. Nou, wat zijn die maatregelen? Om mee te beginnen heeft de overheid vandaag aangekondigd dat er beginnende vandaag er een avondklok bestaat. En wat houdt dat in? Dat mensen na 9 uur in de avond niet meer naar buiten mogen tot 6 uur in de ochtend. Dat geldt basically voor iedereen, maar er zijn uitzonderingen op. Dat betekent dat je thuis alleen maar met je huisgenoten kunt zijn, dat er geen feesten meer georganiseerd kunnen worden, dat er niet op bezoek gegaan kan worden, dat je thuis blijft met je eigen familie en je eigen gezin en de mensen waarvoor jij zorgt, maar niet meer dan dat. Als er iemand is waarvoor jij moet zorgen, natuurlijk kan je dan wel de deur uit en als dat nodig is, als er spoedgevallen zijn, natuurlijk ook in de tijd tussen 9 uur 's avonds en 6 uur 's ochtends. Er zijn een aantal beroepen die wel naar buiten mogen, die wel tussen 9 uur en 6 uur op straat zullen zijn of mogen zijn. Dat is bijvoorbeeld de politie, bijvoorbeeld artsen en verpleegkundigen, bijvoorbeeld ook in spoedgevallen of medische spoedgevallen, wie dan ook die dat moet hebben, dat is natuurlijk duidelijk dat dat dan moet. Ook security companies die al zodanig zijn aangegeven en erkend, die zouden ook in die periode tussen 9 uur 's avonds en 6 uur 's ochtends op straat kunnen zijn. Winkels moeten om 6 uur dicht. Na 6 uur zijn alle winkels gesloten, met uitzondering van supermarkets, hardwares, de apothekers, boutiques, toko's, pompstations en restaurants. Die kunnen tot 7 uur 's avonds open blijven. Dit betekent dat ook de bekende truckie pangs, de restaurants, de snacks, die kunnen
na 7 uur niet meer werken. Publieke transport mag mensen vervoeren tot 9 uur 's avonds, niet later dan dat. Dat betekent dat als je om 7 uur ophoudt met werken, dat je tot die tijd de tijd hebt om te proberen thuis te komen. Dit zijn de maatregelen die de overheid heeft genomen als eerste stap. En nogmaals, de reden waarom dat nodig was, dat is hier aangegeven. Als je al op die curve komt, als we die transmissie lokaal, en die is altijd moeilijker in te dammen dan als het van buiten komt en dat je die kunt isoleren en identificeren en proberen daarbij te houden. Dat kan nog, maar zodra dat niet meer zo makkelijk kan, dan moet je deze maatregelen treffen te zorgen dat in het ergste geval je op die onderste curve probeert te blijven, want anders komen we in de problemen. Dus een verzoek aan u allen, ook naar de artsen toe. Huisartsen willen u helpen, maar we moeten hen ook beschermen. Dus het aloude wat we al zeggen, als je ziek bent in de zin van koorts, hoesten, ademhalingsproblemen, neusverkouden, ga dan niet, bel dan op. Als je mogelijk in de categorie zit voor COVID, dan worden wij gebeld, komen we naar uw huis toe, dan zullen wij u testen en dan nemen we het vandaar. Maar ga alstublieft niet naar de arts als je zelf denkt in de richting van een infectie van je luchtwegen, infectie van je ademhalingssysteem. Blijf dan liever thuis, bel je arts, overleg dan, kijk maar of het iets is waar wij wat aan moeten doen. We vragen aan iedereen dezelfde dingen die wij al maanden aan het vragen zijn. Hou afstand, houd tenminste 2 meter afstand, was je handen voortdurend, was je handen regelmatig met water en zeep, bedek je hoest, zorg dat je het niet verspreidt. Dank u wel.